Hoe gaat dit avontuur aan je beleven? Ik ga soms in het begin zeker wel, ja, dat ik het wel moeilijk voel om gewoon dat het echt die zelf bent en dat je echt uit de kist terwijl dat de camera draait. Maar als ik ze waarom zie wat ze er, wat er op televisie west had, dan, nou ja, dan gaan we het wel goed opred. Kijk, uiteindelijk, ja, je doet mee met een doel. En dat is gewoon, gewoon een leuke vrouw vinden. En nou ja, dat is goed gelukt. En ja, verder, op het moment dat je dus die keus maakt om daaraan mee te doen, dan wordt er wel gezegd van ja, het is toch eigenlijk wel een beetje een soort rollercoaster waar je in terechtkomt en noem het allemaal maar op. Maar ja, dan zeg je op een gegeven moment van ja, nou ja, ach, vooruit, ik doe mee. Maar ja, je hebt er eigenlijk helemaal geen benul van wat er gaat gebeuren. Wat sprut is aan? Ja, nou, het was echt meer een soort van vakgevoel en intuïtie. Ik dacht te zien aan hem dat hij een eerlijke, integere man wie die te vertrouwen is en iemand die mij bij de voeten in het leven stiert. En dat is echt bleken dat dat echt zo is. Dan komt ze hier elk weekend op een porkerij? Ja, over het algemeen wel. Ja, ik leer ook nog 1 weekend mist hem, maar ja, toen ben ik de snijden jongens alsnog even hierheen gegaan. Want ja, dan is het toch wel, dan wil ik je toch wel graag weer even heen. Ja. Hoe ziet de toekomst eruit? Komst je hier misschien wel te ween? Of wil je misschien wel naar Friesland? Nou ja, ik denk dat die vraag heel makkelijk te beantwoorden is. Want ja, zo'n boerderij ligt natuurlijk net samen achter. Maar ja, als alles goed game bleef, ik ga jij direct al eens zijn. Het is nou natuurlijk weer nog in het begin, dus het is wel heel grut om als hoe zij iets uitspraken te doen. Maar ja, als dit deze lijn staat terug dan zo kan ik uiteindelijk hier wel eens heen gaan. Romke is in Zwansje. Ja. En wat vindt hij ervan? Ja, die had het hier wel goed naar zijn zin. Ja. Het is voor hem niet een grote boatersplak. Ja.